Hey doe, het is tijd voor check. Morgen is de best. Check, shot en ontdek. Kist nou deze melodie? Dat is een van de bekendste politieseries van de Nederlandse televisie. En dat heet Baantje. Het gaat door een detective die het altijd on the gong is om misdieren op te lossen. En om die dus voor de rechter te krijgen. Jood zullen wij het hebben over de rechter en over de rechtbank. Hoe werkt dat? En wanneer mag de gevangenis zien? Waar bepaalt dat? En wat doet de politie met hij als ze daar in de boeienslijn hebben? We hadden een geweldige reportage over echte kunst en wij zag hoe leuk jongen is. En aliet rent ik weer ergens toe. Maar het belangrijkste is natuurlijk dat van Sahar. Eindelijk had ze een verblijfsvergunning gekregen van de minister en mij ze voor altijd in Nederland blijven. Dat is voor Sahar en haar familie natuurlijk geweldig nice, maar voor haar squalla ook. Zeg maar eens. Sahar, namens check, Lok Weenske. Oh, bedankt. Alsjeblieft. Ik ben super blij, echt heel veel. Had je het verwacht? Nou ja, toen dat ambtsbericht uit Afghanistan kwam over de situatie, dat het nog slechter was geworden, had ik wel weer wat hoop gekregen, maar nog steeds echt een verrassing. Sahar wennet al 10 jaar hier in Friesland, in Sint-Anne. Al die tijd had ze nooit weten als ze de rest van haar leven nog wel in Nederland blijven mocht. Ja, verschrikkelijk. Je leeft echt constant in die onzekerheid, want je weet niet of je morgen nog bent of niet. Of je wordt opgehaald door politie om weer uitgezet te worden. En nou ja, ik ben er gewoon echt super opgelucht dat het afgelopen is. Zo nou dan weer het wel een beetje zwier, ja. Net alleen, ja, toch wel de pers, maar ik dan zeker niet. En elke keer dat het dan wat minder nijs weer, dan weer dat wel heel erg. Nou, dan weer zo wel een paar dagen een beetje minder van. En dat heeft voor mij... Minister Leers van Immigratie en Asiel vond eerst dat ze haar weerom had naar Afghanistan. Maar nevens het ministerie van Buitenlandse Zaken die blikken dat verwesterde famkes als Sahar altijd herkenbaar bleven in Afghanistan en dat net veilig binnen. Want Sahar is al te bot verwesteren. In Afghanistan kun je bijvoorbeeld niet voetballen of zwemmen of tennissen of wat dan ook. En ik kan misschien niet eens naar buiten. Misschien moet ik een burka op en gewoon alleen maar thuis blijven zitten. En hier kan ik gewoon naar school toe en gewoon laten studeren wat ik wil worden. Maar Sahar en haar familie gaan nou een verblijfsvergunning krijgen. En dat betekent dat ze net meer in het asielziekencentrum in Sint-Anne hoeven te blijven. Ook voor haar vriendin wie het besluit van de minister een opluchting. Ja, we zijn nu aan het sporten en opeens kwam Esma helemaal vrolijk binnen. En ja, we zijn helemaal vrolijk, helemaal goelen en knuffelen en alles. Ja, we hebben een dansje voor Sahar ingestudeerd omdat we zo blij zijn dat ze mag blijven. Oké, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 9, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, ik vind het wel wat onnodig, want nou ja, uiteindelijk dan moet je wel blauwen en er is niks oors worden. Dus eigenlijk toen ze hier kwamen, gingen ze ook wel kunnen zeggen van ja, je moet blauwen. Het duurde wel te lang. Sahar kan nog verder met haar toekomst in Nederland, want ze wil graag chirurg worden. Mijn broer die wil misschien ook in een ziekenhuis gaan werken. En mijn broertje die wil graag voetballer worden. Maar ik denk niet dat dat in Afghanistan zou kunnen. Er binnen nu nog zo'n 30 bijen in Friesland die in een vergelijkbare situatie als Sahar zitten. Nou, ik hoop dat ze hier mogen blijven en dat doordat ik een verblijfsvergunning heb gekregen, zij ook eentje krijgen. Ja, feest op het Pieter Jelles Gymnasium. Supermooi wie dat. Maar er weer vanzelfs volle meer naar deze week. Turner Epke Sonderland uit de Lemmer hier dit weekend een geweldig Europees kampioenschap. In Berlijn helle hij snel de gouden medaille op een rekstok en de zilveren medaille op een bregen. Op het rek misleerde de oefening voor een pad. Hij die net alle onderdelen die te dwaas hoor. En dat hij dogs goud helle, wie een grote verrassing. We zijn bezig met oplossen met die oefening net erin. Dus dat is een idee van hoe mooi die wie of hoe netjes.
En ik hoop dat ik een podium kan halen. Maar ik ben bang dat ik het gewoon net zo halen. Nee. Feest op de Moskeeflapper in Jelbeen. De squalle hoeft voor eerst net dicht. De directie wil de squalle sluiten vanwege het aantal baan- en bezuinigings. Vliene wieken vierden de baan- en ouders actie bij de gemeente en dat het holpen. De gemeenteraad had besloten dat de squalle eerst open blijven mag. Nou, ik ben wel heel erg blij, want het is een liedje squallen. En dan leer je wel heel veel dingen. De Moskeeflapper mag nog 2 uur open blijven. Daarna moet pensioen worden als er genoeg geld is en als er genoeg baan binnen om de squalle open te houden. Op dit stuit zitten er 18 baan op de squalle en van de wet binnen de 23 nodig. Ja, dat wist het vers nog wel. In augustus vorig jaar wie er samen in een verschrikkelijk nice. Een vrouw uit Nijbeets hier fjouwer baan om het leven bracht. In augustus 2010 waard Sietske H. uit Nijbeets aanhouden door de politie. De politie denkt dat ze 4 keer een baby kregen had en die vlak na de geboorte deermakken had. De lichaamkus van de Lietse poppes, 3 famkes en 1 jonkje, zo ze bewaren haar in 4 kofferkes op zouder. De aanroende man is onderzocht wat Sietske nou eens precies dien had en waarom. Oren week 19 april komt de zaak van de rechter. Dat wie vanzelfs vreselijk nice, Aronna Simmer. Elke die hem praatte erover en toen waart het stil. En dat is vaak zo. Als er wat slims gebeurt, komt het in alle kranten, op de radio en op de televisie. En daarna verdwijnt het weer uit het nice. Pas volle letter jest er misschien weer wat van, omdat dan de dieren van de rechter verschijnen moet. Na je weken moet Sietske H. van de rechter komen en komen de babymoorden weer volop in het nice. Maar waarom dwort het zo lang? En waarom kan de politie net gewoon zeggen, dat was het juurdien, dus dan was morgen de gevangenis zien. Groep 7 van OBS de Giel geworden, laat u zien hoe dat kan. Hyper de piep! Hoera! Hyper de piep! Hoera! De maatschappij, dat is eens niet oors als een groep mensen bij elkaar. In een laan, een stad of in een schoolklasse. En in de maatschappij gaat het vaak wel goed. Elke keer is gewoon aan het werk, er gebeuren geen rare dingen. En die vind ik nou correct zo lekker. Wist wat? Die bewaar ik en dan eet ik een nice kwaliteit lekker op. Ik lees er hier wel. Zal ik daar even naar je Vria brengen? Ja. Maar zo nou en dan, vaak gebeurt dat als krekt eventjes net oplest, er wel eens iemand die wat docht dat net maai. Wat er om je reep zitten? Wat je om je reep zitten? Die reep van Anne. Haar stoot dien. Ik weet echt niet dien. Stoot dien. Nee. Doe? Nee. Kom nou hier eens even. Haar stoot dien. Nee, juf. Haar stoot het net dien. Echt niet, juf. Wat is dat dan om die molen? Chocolade van mijn bollen. En als er iemand wat verkeerds docht, de wet oettreedt, dan moet hij een straf hebben. Dat is logisch. Oors zou elke niet maar alle verkeerde dingen doen kunnen. En wat is je daar? Maar dan moet er eerst onjefte dienen worden. Dan moet hij een wijze die naar de politie stapt en zegt dat er slachtoffer is van een misdiet. Of dat er denkt dat er een misdiet begaan is. De politie scroet het op en gaat daarna zelfs op onderzoek uit. Mij komen dan. Als de politie klaar is met het onderzoek, brengt de verslag uit bij het Openbaar Ministerie. Hier werkt de officier van justitie. De officier van justitie besjocht het verslag en betinkt of de verdachte wol of net een strafverzinnen had. Dat docht er net samen, maar trot de sjen in het wetboek van strafrecht. Hier staat precies in beschreven wat wol en wat net mooi in uw land. Advocaat Janke. Jelmer.
Intussen krijgt de vertochte help van een advocaat. Dat is wel ze eerlijk. Ommers, de officier van justitie zocht alleen nog maar naar de wet, naar het belang voor de maatschappij, om de vertochte te straffen. Dan moet er ook in wezen die zocht naar het belang van de vertochte, als hij het nou wel of net dien had. Hast du het dien? Nou, wel een beetje. De rechtbank. Welkom alle jaren. Ik iepen je de zitting. Joet kiet het om de zaak van de chocoladereep van juf. De vertochte is Jelmer. Dan komt de zaak voor de rechter. De officier van justitie, die nemen we ook wel de aanklager, zei wat voor straf wat er vindt dat er komen moet. Het lijkt me duidelijk dat Jelmer de reep opeten had. Het bewijs is zo helder als wat. Daarom eerst ik dat Jelmer 10 hier gevangenisstraf krijgt. Dan is het aan een advocaat om het voor de vertochte op te nemen. Hij zal altijd bezieken om of aan te tonen dat Jelmer het net dien had, of om zogenaamde verzachtende omstandigheden te nemen. Ja, eerst zo Jelmer dat er het net dien had. Later had de Tajo dat er vol van de reep eten had. Dat hij er vanzelfs net waar mocht. Maar hij kon er niet ontwaan. Mevrouw de rechter, Jelmer, hier de maas nog geen eten had. Dat kwam omdat hij zich verslipt hier. Hij weer jongens let op bed kwam. Omdat hij zijn zusje nog helpen moest met Mario Kart. En dan is het uiteindelijk aan de rechter om te bepalen wat de straf is. De rechter moet naar alle belangen zien van alle partijen. De reep is opeten. En dat is net leuk voor juf. Daarom moet de dier straf krijgen. Omdat het bewijs zo duidelijk is en omdat de vertochte ek Tajon had, zeg ik dat Jelmer schuldig is om dit misdrijf. Maar ik vind ook dat we de rekening mee moeten houden dat er honger hier en dus wel wat eten moest. Oors kon hij zijn werk echt net goed aan. Maar dat pleit het Jelmer net hier en daar vrij. Het wie om zijn eigen schuld dat hij honger hier. Dan moest de jongens maar net zo lang Mario Karten. Daarom veroordeel ik Jelmer een straftaak van het waarom betel je van de reep en een weekenlang de klasklimaatje. Ik sluit de zitting. En zo werkt het uw strafrecht. De officier van justitie beziekt het om de vertochte in de gevangenis te krijgen, om de maatschappij te beschermen. De advocaat helpt de vertochte en de rechter moet uiteindelijk de straf bepalen. Dat is de eerlijkste manier om tot de eerlijkste straf te komen. Ja, een reep stellen is natuurlijk net oké. Maar zeker bij zo'n serieuze zaak als de babymoorden is het heel belangrijk dat de officier van justitie, de advocaat en de rechter zo goed en nauwkeurig mogelijk haar werk doen. Daarom is zo'n zaak in Sietske H. ik net in één dag leer. Hey, Halit! Hallo Do. Wat nou? Werken je bij een televisieprogramma? Nee, dit is een test. En ik ben zelfs het testbeeld. Zo maar. Gaaf, hè? Ik wil uitzieken hoe het erg werkt. Dit is een meeske-erg. Met een pupil, een lens, een geelplak en ergzenuwen. Via de pupil valt het licht naar binnen. Daarachter zit de lens en die bundelt het licht en stuurt het terug naar het gele plak. Zie, dat zit je achterin. Just voor? En die stuurt het weer terug via de ergzenuwen naar de hersensta. Snap je? Nee, hè? Nee, ja, toch te al. Nou ja, het is echt wel ingewikkeld. En daarom, lieve Reinoud, ga ik er speciaal voor jou een televisiecamera bij hellen. En let goed op, hè? Want het is niet makkelijk. We beginnen bij het begin. De zinnen. De zinnen is belangrijk, want zonder zinnen is er geen licht. En in het pikketjuster kennen we niet zien. De zinnen jouwt niet alleen nog zelfslicht, maar schijnt ook op mij. En ik keert dat licht van de zinnen ook weer waarom. En zij jou ik dus eens ook zelfslicht. En dit, Reinoud, dit besto. Of nou ja, beter zijn, dit is dien erg. En dien erg wil natuurlijk heel graag zien naar zo'n leuk en vlot en jong en slim famke zoals ik. En omdat ik jocht jou, kist mij ik zien. Maar hoe werkt het erg van die nou precies? Licht valt binnen door de pupil. Dat zit hier. Dat gotje wist wel. Dat is dat zwarte puntje wat elke nie in zijn erg had. En bij de camera is dat dit ding. De feitelijke lens zit erachter. Bij het erg is dat hier. Achter de pupil. En bij de camera is dat dit ding.
Al het licht wat naar binnen valt door de pupil, wordt door die lens bundelen. En van al die informatie, in dit geval hoe ik eruit zag, de kleur van mijn hier en de kleren die ik aan heb, daarvan maakt die lens een pakketje. En dat pakketje stuurt er naar het gele plak, de gele vlek. Dat zit hier achter in het erg. En dat gele plak, hier is dat op de camera, dat is een soort computerke die supersnel lezen kan wat er in het pakketje zit. En het gele plak stuurt die informatie dan weer terug naar de ergzenuw. Dat is eens een kabeltje dat rint van het erg naar de hersensta. Dus al het werk dat het erg ontnota dien had, dat rint via die ergzenuw naar de hersensta. En die hersens, die doen eens hetzelfde als wat een televisie doet. Alle informatie die gewoon via een kabeltje binnenkomt, die wordt omzet in plaatsjes, in beelden. Uiteindelijk binnen het dus die hersens die ervoor zwaagje dat sto snapst, was sto sjost. Zat sto, Reinoud, samen in tingst. Oh, wat een leuke, slimme, mooie jonge dames dit er. Ja, zullen wij intussen even zien naar het Natuurmuseum of er nog leuke beesten binnen mij bijzondere ergen. Dit is een opzette oele, een goudoele. En ijs is het voorspietig dat die opzet is, want nou kan ik je met het bijzondere van de oele net zien litten. Wat is dan het bijzondere dat je zien litten wordt? Nou, een oele heeft hele bijzondere egen. Als nou een meeske heeft, die kan met zijn egen van links naar rechts zien, zonder ijs de holle te bewegen. En een oele, die heeft de egen in de holle zitten en die moet zijn hele kop draaien. Die kan zijn kop wel 270 graden draaien. En ik kan dat ik even zien let, ik heb een hele mooie bril meenam. Ik zal hem even opzetten. Leuk, hè? Nou, als die oele nou zien wil, bijvoorbeeld naar links, dan moet hij zijn hele holle omdraaien. En als hij naar rechts zien wil, ik. En hij kan nog volle verder draaien. Hij kan wel 270 graden draaien. Nou heb ik wel eens gehad dat oelen heel scherp zien kunnen. Ja, oelen die kan 's nachts heel goed zien, omdat ze 's nachts jagen. Dan zie je ze bijvoorbeeld moezen en zo op een groen en dan kan ze heel goed en heel scherp zien. Oelen kom ik best wel vaak voor in volksverhalen en in films en zo. Ja, dat klopt. Oelen die zijn eigenlijk een beetje geheimzinnig, want ze leven natuurlijk 's nachts en hoe daar sliepen ze. Dus ze worden vaak gebruikt inderdaad in volksverhalen en in films. Nou, je kent waarschijnlijk al je wel Harry Potter en daar komt Hedwig in voor. En nou ja, je hebt bijvoorbeeld meneer de Uil in de Fabeltjeskrant. En ja, in volle meer verhalen worden oelen gebruikt. En net alleen nog omdat ze geheimzinnig binnen, maar ook omdat ze vaak heel wies binnen. Dus je ziet er ook heel wies uit. Als deze oelen zijn besjust, dan ja, daarom gebruiken ze dus ook wel voor televisie en voor films. My name is Calvin Chitwood, I'm 15, and here's a reverse duck. It's a tricky to slip it into. What if it is a lunatic? We'll name it after you. Put it in your pocket and pick it up. We're here to entertain you. Show them what you do. Dat was het festivaljet van de namen Karel Appel of Corneille. Dat zijn twee hele bekende kunstenaars uit Nederland. De stilwedstrijd en schilderijen nemen wij Cobra. Karel Appel en Corneille lip je beiden net meer, maar er zijn altijd nog kunstenaars die schilderen in de stijl Cobra. Een bekende kunstenaar die dat ik dacht is Peter Diem uit Amsterdam. Hij schildert Bigelix Ek Vleende Kei. En dat vonden de band van basisschool De Spoorzieker uit Ichtenbregen zo leuk dat zij zelf schilderijen maken. En die willen zij nou aanbieden aan Peter Diem. Dus, kom op, hup, maar zijn allen naar Amsterdam ta. Nou, wij expressionisme maken, dat is eigenlijk een heel apart iets. Als de sjoster, volgens mij een kooi, met allemaal kleurtjes. Oké, we gaan nou vertrekken, we gaan naar Peter Diem in Amsterdam. Het is wel leuk om in de metro te zitten. Het is mijn eerste keer, dus het is wel leuk. Nou, ik ben nu in de tunnel. Dat is wel best cool.
Nou, het is hier daar volgens mij ergens. Volgens mij bij die blauwe kap. Nou, binnen. Peter Diem. Hey, wat goed dat jullie er zijn. Eerst de cadeaus. Spannend. Wat zou de keusner vinden van de collages van de band? Het is, je ziet gewoon wel een koe erin. Terwijl het eigenlijk helemaal niet op een koe lijkt. Maar wel alle gezichten er ook weer omheen. Nou, ik vind het wel op een koe lijkt. Uiteindelijk gaan we een vliegende koe schilderen. Die gaat van het dak af vliegen. Helemaal bovenaan. Gaat Peter Diem doen? Ja? Deze moet nog even uit. Wat ik eerst zou doen, hè. Je kan zeggen van nou, ik maak even een koe. En je maakt wat contouren. Weet je wat een contour is? Maar Sjouke kiest net voor de veilige waai van de contouren. Hij besluit de verven voortdurend maar op het doek te zetten. Nou, ik ben een kooltekening, cd's. En die vleert boven de zee. Maar die vis die uit de zee springt. En Peter Diem giet intussen maar zijn eigen schilderij aan de gang. Ik zie nou dat het 2 koeien binnen. Ik zeg er eens maar in. We gaan 2 vliegende koeien schilderen. En die gaan op het dak over het Rijksmuseum schilderen. Dit is ongeveer het Rijksmuseum. En het Rijksmuseum... En daar staan die koeien dus op? Nee, daar vliegen ze naartoe. Mag ik u even wat vragen? Ja, natuurlijk. Nou, wanneer bent u dan eigenlijk begonnen met schilderen? Oh, dat weet ik niet. Zo lang geleden. Toen ik 3 was. En mijn meester, toen hij in de lagere school zat... had mijn meester die dacht... Deze jongen moet... Ik dan, hè. Die moet kunstenaar worden. Nou, in Ichtenbregen stapt Satertje ik wel wat talent om. Oh, wat leuk. Wat leuk. Nou, ik vind het een masterpiece. Echt waar? Dat meen ik echt. Dit is hoe een vis een koe vangt. Ja? Ja, toch? Ja. Echt wel leuk. En dit is het moment dat alle Vlaanderen kei van dreamen. Uitzicht over Amsterdam. 5 heeg op het dak van die eigen schepper. Dat moet ik nog even gebeuren. Nou is het een echte Peter Diem. En, just wel, zat Vlaanderen kei linea recta naar het Rijksmuseum. Nou, het was heel leuk bij Peter Diem. Hij kan ik mooi schilderen en ik hoop dat ik hem nog een keer zag. Waans je in het programma K-route kist meer zien over het onderwerp. Het werk dat er bij een makha onder leiding van Peter Diem is nog te zien op de spoorzieker in Ichtenbregen. Check, shot en ontdek! Hoe liep het eigenlijk maar die Mighty-foto's? Wij hadden al een hele soort binnenkregen, maar er kan altijd nog meer bij. En voor de maaienvakantie moeten we alle foto's binnen. Hè? Van het voortendadelijks na de maaienvakantie maatje we de winnaar bekend. En die krijgt zo'n geweldig weefwoord. En dat is wel de moeite waard, dacht ik. Dus stuur die foto in via checktv.hives.nl. En dat hier het even joert. Na je weekend check het die weer. En na je weekend check het mij weer. Houdo! Check, shot en ontdek! I've never seen a springboard break like that.